Televidente, mas eu sabia sabe acaba é tópico tá interessante se nós podemos tirar shot de trás de nós, mas também também identidade de Judico Show. Quem não está como Judico Show? Tudo isso aqui nós também atender aqui tem um tremendo debate que nós temos, que não perde nada, a sua costa seca vai começar e acaba tudo ainda está chegando, assim nós vemos quem está Judico Show, é a identidade de nós como Judico Show. Tudo isso aqui através de Nos TV. Maar het zijn toch wel Judico Show waar het voor bestemd is, toch? Het zijn voor de Judy Crianças die eigenlijk bezig zijn op dat eiland zich vormen. Wat moet die groepen nu samenbinden? Een soort van realiteit van wie we op dit moment zijn, of wie we vroeger waren? Of is het niet veel uitdagender om die groepen samen te laten binden door een ideaal wat Fransjo eigenlijk geschetst heeft? Daar zou het over moeten gaan. Dat willen we zijn. Dat is onze identiteit. It's a conversation and a dialogue. Een conversation omdat we eigenlijk in ieder geval elkaar moeten zien als gelijken. En een dialogue omdat we van mening verschillen. Dus ik zou graag voor pleiten dat we het openstellen voor de mensen die hier zijn gekomen. En dan kunnen we gezamenlijk met elkaar praten over wat willen we nou eigenlijk bereiken. Ik ben geboren op Curaçao. Ik heb er gewoond totdat ik moest vertrekken om te gaan studeren. Mijn vader is Portugees. Die woont op Curaçao sinds zijn 5e leeftijd en beschouwt zichzelf ook als een Curaçaoenaar. Ik ben op Curaçao geboren, ik heb er 18 jaar gewoond, ik woon 40 jaar in Nederland. En als iemand tegen mij zegt dat ik geen Judico Show ben, dan denk ik, ja, dan weet je niet waar je het over hebt. Ik heb veel meer gevoel met de verklaring zoals het daar staat, dan de conclusies van de heer François over Judico Show. Laten we zeggen, want met jouw conclusies heb ik het idee dat ik ga dwalen. Een klein advies zou zijn om die term Judico Show te begraven. We moeten zelf denken. Op Curaçao word je gestraft als je denkt. Ja, wat je eigenlijk was het absoluut met je eens. We zouden het niet hebben over politiek. Maar hij ging zitten en ik lees verklaart om Judico Show te zijn en accepteer zonder schaamte cultuur en geschiedenis. Vraag aan de heer Rosalie eigenlijk, die is er niet, die is nu niet. Maar waarom hebben ze de naam van Peter Stuyvesant dan veranderd naar iets anders? Want Peter Stuyvesant is ook onze geschiedenis. En helaas, dan zou ik moeten zeggen, als ik het zonder schaamte accepteer, ja, en zij doen dat, dan ben ik ook geen Judico Show dan. Heel raar, hè? Ik word in twijfel gebracht, want ik ben zelf geboren in Suriname. Als baby naar Curaçao gegaan en mijn leven lang op Curaçao gewoond. Nu woon ik in Nederland. Wat ben ik volgens de tafel? Ik heb zelf gemengde ouders. Mijn moeder komt uit Aruba. Mijn vader is de jongste zoon van een familie van 11 kinderen. En hij is toevallig op Curaçao geboren. Dus hij zegt, no llama Engels, met de Curaçao. Hoeveel mensen hier zijn Curaçao? Even handen omhoog. Heel makkelijk maken. Judico Show is gewoon wat je voelt. Als je Curaçao voelt, dan ben je Judico Show. Ik denk dat we geen eenduidige definiëring, of we kunnen geen overeenstemming bereiken over wat nou de definitie is van identiteit. We hebben verschillende dingen gehoord. Fransjo heeft een hele andere definitie, die heb ik vandaag voor het eerst gehoord. Ik dank je voor dit inzicht. Ik denk dat identiteit, we hebben meerdere identiteiten. Je hebt een culturele identiteit, een sociale identiteit, een etnische identiteit, een spirituele identiteit. En die allemaal zichzelf op een andere manier kenmerken. Als ik naar mezelf kijk, etnisch gezien, beschouw ik mezelf Afrikaans. Dus dat is mijn etnische identiteit, mijn Afrikaans zijn. Mijn culturele identiteit, ik ben geboren in Nederland, mijn moeder komt van Curaçao. Dus ik ben met beide culturen opgevoed. Dus wat dat betreft ben ik dus Curaçao's en Nederlands. Zo hebben mensen denk ik verschillende identiteiten. En daarnaast denk ik trouwens dat ik vind dit wel oké. Omdat je hebt eigenlijk met deze criteria, heb je de keuze om Judico Show te worden. Je kan ervoor kiezen. Je kan Papiamento leren, je kan het leren praten.
Als je wilt werken aan de vooruitgang van Curaçao, als je dat wilt, dan kan dat. Als je dat niet wilt, is een keuze. Een Curaçaoenaar is iedereen die zijn hart daar heeft, ongeacht waar je geboren bent. Zodra je in staat bent en bereid bent mee te werken aan de economische ontwikkelingen van een land, dan ben jij in dat geval Curaçao. Er worden per dag in Amerika 300 Amerikanen ingezoren. Ongeacht hun geboorteplaats, op dat moment worden ze Americans. Ik ben op Curaçao geboren, maar ik ben in Zeeland opgegroeid. Dus met 3 jaar. Ik verhuis terug naar Curaçao. Ik denk, ik ben Curaçao. Ik word geaccepteerd. Nee, zwarte makamba, want je spreekt te goed Nederlands. Dus kom je terug in Nederland. Toen heb ik gewoon besloten om mezelf als wereldburger te zien. Nou, ik vond wat Raymond Labat net zei hartstikke belangrijk. Heel goed, hij heeft in ieder geval veel van de woorden uit mijn mond gehaald. Ik denk dat als ik naar heel veel van de mensen heb geluisterd, Riencho ook, dan zeg ik, je bestaan komt voor een of andere essentie dat je probeert te dragen. Dus je bent een mens die zich verkiest in te zetten voor Curaçao. Dan zeg je op dat moment, omdat ik me verkies in te zetten voor Curaçao, ben ik een Judy Curaçao. Ik ben een mens die zich verkiest om in te zetten voor Afrika. Nou, dan voel ik me Afrikaan op dat moment. Ik denk dat het beter is om op die manier naar die zaken te kijken. Het moment dat je dingen extrapoleert, zoals collectivistisch versus individualistisch. Ik denk dat er genoeg plekken in Nederland zijn waar de mensen extreem collectivistisch zijn. Laatst zat ik veldwerk te lopen, of denken dat ze collectivistisch zijn, zat ik te lopen in Amsterdam, zuiden. Daar zie je dat mensen het idee hebben van wij zijn toch wel wat collectivistischer dan die Hollanders daarboven. Dus ik denk dat die onderscheid maken werkt op bepaalde momenten, maar als je heel goed kijkt dan vind je altijd diverse tendensen overal ter wereld. In jouw definitie van net zeg je van, en ieder die zich inzet voor de ontwikkeling van Curaçao is een Curaçao. Als ik dan hier 40 jaar woon en ben op Curaçao geboren, ik zet me niet in voor de ontwikkeling van Curaçao, maar ik werk gewoon hier, ik doe mijn dingen gewoon hier, niks te maken met Curaçao, ben ik dan geen Curaçao meer? Wat ik mis in de discussie is de context waarbinnen deze hele discussie eigenlijk is ontstaan. Ja? Ik denk dat eigenlijk heeft iedereen een beetje gelijk met betrekking tot de discussie. Wat ik heel goed vond was dat identiteit, of je afvragen wat je identiteit is in feite, en daarna handelen, positie nemen, positionering. Ja. Volgens mij speelt dat in deze discussie ook een rol. Waarom? Wanneer komt de behoefte van positionering op? In een bepaald, wanneer komt de behoefte bijvoorbeeld in Nederland om zich te positionering versus, ik noem maar Europa bijvoorbeeld. Wanneer komt de behoefte op om zich op Curaçao te positioneren? Ja? En te positioneren, in feite is het een afzetten tegen. Ja? Waarom doet men dat? Ja? Dat doet men, ja? Er zijn verschillende redenen om dat te doen, maar binnen welke context kwam deze discussie op? Is de behoefte ontstaan om zich op Curaçao op een gegeven moment te gaan positioneren en deze discussie inderdaad te beginnen. Curaçao's identiteit, ja? Wat er staat, ik heb eigenlijk niemand gehoord dat zegt van hé, dat klopt niet. Ja? Ik heb niemand horen zeggen dat klopt niet. Voor mij, ja, waren de mensen die zeiden dat klopt niet? Wat zeg je? Dan ben ik benieuwd. Als er mensen zijn die zeggen dat dit niet klopt, dan wil ik dat graag horen. En waarom niet? Maar gaat u verder, meneer. In ieder geval, ik ben het volledig... Gaat u verder eerst. Nee. Wacht even. Nee. Hij maakt eerst een... Ik ben het volledig eens met de jongeman die net zei van... In feite is het een discussie waar wij ons allemaal in kunnen vinden. Dat is wat meneer zei. Ja? En er zijn elementen in, inderdaad, waarvan je zegt van...
Ja, kijk, niemand praat over, ja, Curaçao, dan moet je ergens geboren zijn. Dat staat nergens. Curaçao, dan moet je zwart zijn. Dat staat nergens. Ja, dat bedoel ik. Ja? Curaçao betekent dus in feite dat je multicultureel bent. Curaçao betekent dat je je multiculturaliteit accepteert en respecteert. Dat staat er. Ja? Wat kan daar op tegen zijn? Maar in ieder geval, ja precies. Ik bedoel, maar er zijn mensen die zich zo willen positioneren en er zijn mensen die zich duidelijk niet zo willen positioneren. En dat is afhankelijk van de context waarbinnen deze discussie zich voordeed. Er zijn mensen die gewoon deze discussie niet aan willen gaan. Ja? Voor een bepaalde reden. En er zijn mensen die zich die deze discussie wel aan willen gaan. Ik denk dat de context waarbinnen deze discussie is ontstaan, is de emancipatorische strijd van de Curaçaose bevolking. Ja? Om zichzelf, zeg maar, zichzelf te zijn, om zelf dus het heft te nemen, om zijn toekomst te kunnen bepalen. En binnen die context is de discussie ontstaan van wie is Judy Curaçao. En volgens mij kunnen veel mensen, er zijn mensen die inderdaad ook hier geboren uit Curaçaose ouders zeggen, ja, ik ben Amélie de Curaçao. Dat kan, ja. Okay. Maar dat wil ik zeggen. We moeten ook over de context praten waarbinnen deze discussie is ontstaan. Oké, ja? Dank je. Ik sta er wat de plaatsvervangende bevolmachtigde minister net noemde. We gaan een toekomst bouwen, een nieuwe toekomst voor Curaçao. Dus we willen kijken van wie hoort daarbij. Dat is blijkbaar de vraag. Want we willen het voor de Curaçaoenaar. En de Curaçaoenaar is dan de Judy Curaçao. Maar dat heeft dus te maken van, wij willen dat. En zij dus niet. Of zelfs al anderen mogen er niet bij. Dat heeft iets te maken met uitsluiting en insluiting. En dat in- en uitsluitingsmechanisme, daar hebben we het eigenlijk over met iedereen. Papiamento spreken, ik spreek het niet. Ik voel me niet 100% Judy Curaçao. Ik heb er wel veel mee te maken. En dat is misschien die taal. Voor de rest denk ik, alles oké. Maar ik ken hier ook iemand, een journaliste, die ontzettend met Curaçao, en die volgens mij zich wel Judy Curaçao voelt, maar het papiamento niet geheel beheerst. Ook al is haar vader op Curaçao geboren, heeft ze papiamentalige opvoeding gehad. Okay. Dus ik denk, ga je naar de toekomst. Ik ben echt blij met de presentatie van Francio, omdat ik het ontzettend interessant vind om te kijken van, past een Michael Jackson, past een nieuwkomer in de toekomst van de Judy Curaçao? Kunnen we ook met nieuwkomers, of ze nou geboren zijn, waar dan ook. Ik heb zelf ook wel geworsteld met de vraag van, ja, wat is de Judy Curaçao in mij? Nou, misschien ook wel reden waarom ik ooit psychologie ben gaan studeren, ook cultuurpsychologie. En ja, voor mij is de Judy Curaçao in mij wat ik deel met Cheyenne, dat gevoel van die zwarte Makamba te zijn. Hoe mijn moeder zich voelt, het melkmuisje uit Amsterdam op Curaçao. Zij heeft geworsteld met wie ben je als Nederlander op Curaçao. Mijn vader die de kunstacademie op Curaçao heeft opgericht. Mijn banden met hun, dat is voor mij Curaçao, maar ook de geur van Soppy Mondongo, van je prikken aan een zeeegel. Dat is mijn gevoel van Curaçao. En dat is een puur individuele geschiedenis wat ik heb met Tanja. Die achtergrond, die banden, dat is het voor mij. De geur, dat wil ik graag meenemen. Dat is echt ik vind die cultureel sociologische benadering vind ik erg interessant, erg nuttig. Maar wat jij aangeeft van geef jezelf vorm, je eigen identiteit. Dat vind ik echt getuigen van lef als je dat durft en elkaar daarin te vinden. Ten aanzien van de vraagstelling van zo net of het wel klopt wat daar staat. Ik denk dat die vragen die jonge dame heeft gesteld allemaal gewoonweg duidelijk aangeeft dat het niet klopt. We zijn allemaal van ergens gekomen en op het land terechtgekomen. Ik ben een Judy Curaçao. Waarom? Omdat mijn hart daar ligt. Als wij regels gaan stellen, definities wie een Judy Curaçao is, dan trappen wij op elkaars gevoel. En zoals ik net zei, het draait om gevoel. Je voelt je een Judy Curaçao. Als wij regels gaan stellen, dan zijn we elkaar aan het discrimineren. En dat moeten wij niet doen met Kutusi Curaçao. Okay.
Dus in plaats van de discussie te voeren van wie is de Judy Corsau, lijkt het me handig om ons af te vragen, als we toch allemaal zo betrokken zijn, wat we kunnen doen voor de Judy Corsau in de toekomst. Die mevrouw, volgens mij Alex, die gaf aan dat je door het definiëren van identiteit je automatisch anderen uitsluit. En dat kan nooit de bedoeling zijn, denk ik, ook niet van deze discussie. Dus het klopt wellicht, maar het hoeft niet. Verder zou ik toch ook nog wel een stukje van wat prinses Maxima gezegd heeft nog willen aantippen. Want zij heeft gezegd, die identiteit, die Nederlandse identiteit bestaat niet. Ik heb het niet kunnen vinden. Het is veel belangrijker om elkaar te leren begrijpen, omdat je een belang deelt. Niet richten op zichtbare verschillen, maar op een gezamenlijk doel. Als wij ons dat voor ogen houden, als je nou Judy Corsau bent, geboren op Curaçao of niet, dan denk ik dat wij in ieder geval de goede richting op gaan. Oké, dank u. Naar iedereen te horen praten, wat ik wou uiten is, ik vind het jammer. Ik vind het jammer net nu, op het moment dat we onafhankelijk beginnen te worden uiteindelijk, dat mensen nu specifiek willen gaan definiëren. Terwijl de Curaçao die ik ken, was gewoon in een klas waar een Chinees, naast het Chinees zijn, ook Judy Corsau beschouwd wordt. Een Colombiaanse ook een Judy Corsau is. En waar we nu mensen gaan uitsluiten en waardoor het nu niet nodig is. Waardoor ik dan zelf afvraag, wil ik dan deel zijn van een community die andere mensen dan zo specifiek moet uitsluiten. Dat is er nu helemaal niet nodig. En dat vind ik heel jammer. Ja, veel emoties van binnen deze discussie te luisteren. Het blijft een delicate question. Je ziet hoe het speelt. Het feit is dat wij allemaal import zijn, hoe je het wendt of keert, van het eiland. Ikzelf, mijn voorouders, African descendants, tot slaafgemaakte Afrikanen, Europeanen, ik heb Joods bloed. Ik ben een cocktail. Ik woon hier sinds mijn 5e in Nederland. Ik ben op Curaçao geboren. Als ze me hier vragen waar kom je vandaan, ik kom van Curaçao. Ik heb in Amerika gewoond en ik heb nog nooit gezegd I'm Dutch. Ik zei altijd I was born on Curaçao and I live in the Netherlands. That's it. Ik werd daar een ambassadeur van Curaçao. Ik ging ze leren over Curaçao. Iedereen kende Aruba, niemand kende Curaçao. Daar zorgde ik voor. Waarom? Waarom voel ik me Judy Corsau? Omdat ik me verbonden voel met het eiland. Of ik hier nou 1 jaar, 2 jaar of 100 jaar woon, ik blijf van Judy Corsau. Dat is mijn interpretatie, daar kunnen mensen een andere mening over hebben. Maar dat is voor mij gewoon hoe ik me voel en wat ik me voel en hoe ik me identificeer. E televidente na nossa chega na parte final de debate interessantíssimo. Hopi pergunta, nossa compreender, hopi ainda puntra, quem da Judy Corsau, se bonança na Corsau, ou se bonança outro caminho, pero a mim te querer, mas no meu ponto de vista personal, me te vai dar nessa aqui também, no momento que bota estima o lugar, caminho bota viva e bota cooperar, trabalhando para o bem-estar do povo, significa que bota Judy Corsau. Essa é minha opinião personal. Nós estamos aqui com, aqui está pensando, feliz noite, trove, como é o debate vai? Amanhã vai interessante. Por certo, me espera que o tá tem muito bastante emocionalidade, pero esse não só de último momento numa hora com a papel e definição de Judy Corsau que o governo tá usando porque tem hora para ter certa coisa lenta. Pero remarcável tá que o nível programa na questão é que bota papel como de papimento. Nível na questão é que vamos dizer que a maioria elementos da cultura de Corsau tá elemento na afro-corazolenho. E não questão é assim, numa só tem outra vez assim, que a definição tá excluindo. Bom, personalmente me tem que esse não é caso, para sombra entra visa nada que o mês está preto, para botar o Corsau, ou o mês está branco, ou entra visa. Uma pergunta, se estrangeiro vem viva e tem, por exemplo, 15 anos viva na Corsau e tem passaporte holandês automaticamente no momento aí, é considerado como Judy Corsau ou é queda toch estrangeiro? Bom, me querer, de 5 anos, a pessoa não está papiamento, ele está comendo papiamento. Me querer que de 5 anos tem suficiente respeito para a cultura de lugar caminho da Bíblia e respeito bem na da Bíblia caminho da Bíblia. Que me segome, não tem nenhum problema. E se é mesmo que da Judy Corsau, Judy Corsau irá.
Então, yunan de pessoa, por exemplo, família macamba, vai Corsau, então não é yuna Corsau, e eu te considera ta yu Corsau, ou é de maneira que na Holanda, que se botin mama e tata antiano, boyu te queda considerar como antiano, aunque ela não se acriba não. Bom, nossa mira com diferente é na sala, com a situação que você disse. Em caso de maior de nang, tá se chama cama, maior tá Suriname, ou dois maior tá Suriname, ou o que seja, é pessoa que está considerada com ante Yukorsau. E onde nenhum problema para bisa com nang nota Yukorsau. Atanang tá sime lugar, atanang tá papi idioma, atanang que me tá Yukorsau não dá. Dus bottom line, Yukorsau tá aqui dentro, ora você sentir na o coração. Me quer sem dúvida, pero me quer com respeito sim, para corre com me bem Holanda. Anto, mi no que sem idioma, mi que sem holandês. Passou para mim, tu uma cama tá rende. Anto, mi no te respeito, para mim assim que para enang do biba kinanang. Anto, nunca me vira mi no por integrar o país, bisa assim que comita macamba. Epa, mita macamba. Danke pela entrevista, televidente nang assim aqui também. Nós chega na parte final, nós também vai com nós praia também. E outro morador já o noite que a intermedia tremendo que abota. Bom mês, agora que no momento abo que está na casa, quem bota considerável mês? Bota considerável mês Yudi Corsau? Ou bota considerável mês afro-caribense, maneira não tem o nome? Quem abota? Essa é a pergunta que nós temos para abo televidente. Nós vamos para o anúncio comercial e diz nós estamos back. Please hang up and try again.